Het is zover, Pascal. Ik ga het nu eindelijk doen. Ik ga het haar vragen. Rapunzel, laat je haren vallen. Jammer. Ik weet het. Ze mag je niet zien. Rapunzel, ik word er niet jonger op hier beneden. Ik kom al, moeder. Ach, Rapunzel, hoe je dat weer iedere dag daar speelt zonder fout. Het moet verschrikkelijk vermoeiend zijn, liever. Het is niets. Dan snap ik niet waarom het zo lang duurt. Ach, liever, ik plaag je maar. Oké, dus, ik moeder, zoals u weet is het morgen een hele belang. Rapunzel, kijk eens in de spiegel. Weet je wat ik zie? Ik zie een zelfverzekerde, bloedmooie jonge dame. Och, kijk, je bent rood. Hahaha. Och, lieverd, ik plaag je maar. Je moet alles niet zo ernstig nemen. Oké, dus moeder, zoals ik al zei, morgen is... Moeder voelt zich een klein beetje moe, Rapunzel. Wil je voor me zingen? Daarna praten we. Oh, tuurlijk. Dus moeder, daarnet was ik aan het zeggen dat het morgen een hele grote dag is, maar ik gaf eigenlijk geen antwoord, dus wil ik het nu zeggen. Het is mijn verjaardag. Nee, kan niet. Ik weet het nog heel erg zeker. Je verjaardag was vorig jaar. Dat is het grappige aan verjaardag, ze zijn elk jaar opnieuw. Moeder, ik word 18 en ik wilde u vragen, was ik eigenlijk al een paar verjaardagen? Oké, Rapunzel, stop met mompelen. Je weet wat ik denk over mompelen. Bla, bla, bla. Ach, lieverd, ik plaag je maar. Ik hou heel veel van je. Ik wil de zwevende lichten zien. Wat? Oh, ik hoopte dat u mij zou kunnen meenemen naar de zwevende lichten. Oh, je bedoelt de sterren. Dat is het dan nu. Ik heb de sterren in kaart gebracht en ze zijn altijd hetzelfde, maar deze verschijnen ieder jaar op mijn verjaardag. Alleen op mijn verjaardag. En ik... ze bedoeld zijn voor mij. En ik dacht, ik moet weten wat ze zijn. Je wilt naar buiten? Ach, maar Rapunzel toch.